Vandaag maken we kennis met zwemvereniging De Scheldestroom, gevestigd hier in Oostburg. Een club met veel talenten, veel vrijwilligers en natuurlijk ook een goed bestuur. We gaan kennis maken met De Scheldestroom. Scheldestroom staat voor. Voor de zwemclub ligt aan de Westerschelde, dus de naam zijn opgericht in 1931 in Breskens. Aan de Westerschelde, dus Scheldestroom. Een logische naam voor een club uit Breskens. Je zegt Breskens, maar we zijn in de Eenhoorn in Oostburg. We zijn verdwaald. Nee, we zijn niet verdwaald, maar vroeger was er nog goede faciliteiten voor het zwemmen in Breskens. Alleen door het ontbreken van een zwembad zijn we nu eigenlijk genoodzaakt tot in Oostburg gaan zwemmen. Ja, hoe ziet de vereniging eruit? Nou, we hebben een vereniging met heel veel leden, tenminste 250 leden. Van heel jong, net het diploma gehaald, tot 50 plus, die ook actief zwemmen. Daarnaast zijn er ook heel veel vrijwilligers, maar ook ouders betrokken bij de zwemmers. Dus een hele leuke, gezellige club, van jong tot oud. Hoe is het om trainer te zijn bij Scheldestroom? Hartstikke leuk. En vooral met alle jonge gasten. En je blijft dus gewoon jong, weet het stuk. En ik heb gelukkig een heleboel assistenten, daar ben ik heel blij mee. Ik heb me ook laten vertellen dat er een verschil zit tussen baan 1 en baan 6. Kun je me dat eens uitleggen? Zeker in het eerste uur kom jij als jonge zwemmer bij Scheldestroom binnen. We hebben ons in baan 6. In baan 6, dat is de opleidingsbaan. Daar leer je boskrol, rukkrol, schoolslag, daar leer je duiken, leer je koprolling. De volgende baan leer je de vlinderslag erbij. De baan daarop krijg je de wisselslag, maar we blijven wel continu alle slagen, blijven dus herhalen. En op het eind kom je dus in baan 3 terecht en dan hoor je een volleerd zwemmer te zijn. En dan kom je in het tweede uur bij echte grote jongens en meiden terecht. Hoe gaat het met de ontwikkeling binnen de zwemsport? Je ziet continu andere dingen. Onder andere Olympische Spelen zijn daar heel belangrijk in. Bij de Olympische Spelen zie je meestal de beste zwemmers. Zie je andere dingen doen. Dat is dik uitgerekend en dat probeer ik weer te vertalen naar onze zwemmers. Hebben jullie grote namen binnen de club? Op het ogenblik een Marnix Schelen, Jeroen Haarsens, Bakker die aan de nu zijn. In het verleden Annabel Koster, Jan van Planken. Dat waren ook hele grote namen binnen de club. Frans, we kunnen nog heel veel vertellen over de club, nog heel veel vertellen over het zwemmen. Maar het leukste is toch dat we nog even gaan kijken. Ik denk het ook. Vast wel iemand kijkt die denkt, nou zwemmen, altijd leuk. Wanneer kunnen ze terecht? Hier in de Eenhoorn in Oostburg. Elke dag, maandag, dinsdag, donderdag en vrijdag, wordt er van 6:30 tot 8 uur getraind in 2 groepen. En de woensdag is er 1 groep van 7:15 tot 8 uur. Dat is meer voor de oudere zwemmers, voor een stukje techniek, ook conditietraining. Dus eigenlijk elke dag van de week. We hebben kennis mogen maken met de zwemvereniging De Scheldestroom hier in Oostburg. Eigenlijk is het een zwemvereniging van Breskens, maar ja, ze zijn verhuisd. Een leuke vereniging met heel veel leden en veel vrijwilligers. Het is nu wel heel erg warm hier, dus het wordt tijd dat we het zwembad gaan verlaten.